Het is werkvertoor zoals een sollicitatiebeteer of een besit aan het arbeidsbureau. Koffiebrannen bij Douwe Egberts. Er staan 20 werkloze jongeren binnen een familie op een jaar om uit het bedrijf in de kunde te komen. Gelijk naar Randstad is het eerste wat ik deed toen ik te horen kreeg van het contract wordt niet verlengd. Dus ik ben naar Randstad binnengestapt. En die zei van ja, we hebben op dit moment niet zoveel, maar we hebben wel een bus die langs bedrijven gaat. En dan presenteer je jezelf en als je wil kan je solliciteren. En gelukkig heb ik bericht gehad van je kan donderdag langskomen voor gesprek. Dus dat is alweer een heel goed teken. En dan kan je ook weer, heb je een beetje een beeld van dit lijkt me wel wat en dit absoluut niet. We hebben voor elke vacature op dit moment, soms hebben we meerdere kandidaten. Ja, wij selecteren altijd de beste kandidaat uit. En soms denk je van waarom is de persoon het niet geworden? Nou, dat heeft vooral te maken met een stukje voorbereiding die de jeugdwerkzoekende op dat moment doet. En dat proberen we nu een stukje extra aandacht voor te geven. Er binnen no gymbanen bij DE, maar de ondervinding kan altijd helpen, zei het idee. Al hielendal omdat werkleerswijze bepaald net leuk is, had je jong binnen. Het is best wel zwaar eerlijk gezegd, want zoals je ziet, er gaan wel een heleboel jeugd gaat gewoon stappen en doen. En wij kunnen dat eerlijk gezegd gewoon niet, omdat we financieel gewoon krap hebben. De groep gaat met een bus terug Nederland bij bedrijf Del. De hoop is dat dit een oplossing voor haar wijze kan. Het heeft zich al bewezen. Hè. In 5 weken tijd zijn er al 6600 banen gevonden voor jeugd. In heel Nederland? In heel Nederland, ja, in heel Nederland. En ik denk dat we met zulke projecten door moeten gaan.